U bent met bijzonder veel vandaag. De ordendiensten hadden een kleine 2000 man verwacht, maar u bent volgens de laatste tellingen exact met 2019. Proficiat. Hoog tijd voor de juiste man op de juiste plaats om het alles aan te kaarten. Applaus voor burgemeester De Veuster, Maarten. Eerst en vooral een heel gelukkig nieuwjaar, heel veel geluk, wat liefde, vooral heel veel gezondheid. En dan komen we ook weer 2019 goed door. Schoten! School! We gaan de ode zingen. U kent die ondertussen al van buiten? Schoten, wat zit jij schoon? Ja, lustig naar toch, beste vrienden. We zijn hier met vele barrieren. We wensen elkaar vrolijk nieuwjaar. Gezondheid, wat kan op